was your first impression of Friesland? Absolute beauty. We saw the horses coming in out in the pastures, and that was a lot of fun. Really looking forward to the stallion show. So what's so special about these Frisian horses for you? Well, first of all, they're beautiful. They're highly intelligent and very, very friendly. A very old breed. I'm very grateful to the people of the Netherlands to save the breed. And are you looking forward to the show? I can't wait to see the show. We'll see you there tonight. Thank you. Okay, thank you. Bye-bye. Da Vinci Codeskuur Dan Brown kwam er speciaal voor naar Ljouwert. De doens van 100 Frieske hinders oer leefde, deeën en hopen bescherren op het gedicht Vaderpaard van Tjebbe Hettinga. Brown had zelfs ook Frieske hinders. En de Amerikaanse show van zijn vrouw met Frieske hinders en Venetiaanse maskers wie een van de onderdelen van het muziektheaterspektakel Vaderpaard. Het waard houden ter ere van het 124-jarig bestaan van het Friesk Hingstenstamboek. Friesland ook zeer goed hingsten, tieskers en theatermeesken elkaar vonden. Ja, ik heb dus het begin opnieuw gemaakt met een grotere maan. Ja. En dan start hij, maar dan eigenlijk zou dan het gedicht iets later moeten beginnen. Ja. Misschien. Ja, dat is prima. Tuurlijk. Dat kan wel. Heel mooi. Heel mooi. Morgen zal het voor eeuwig maaitijd wezen, maar nacht is het nou. Het gaat over het leven. Dat is eigenlijk ik ben heel universeel. Het begint met de betten en de maaitijd, het leven wat uit de groen komt en wat het bloei, leefde. En dan ik weer de delgong van dingen, het verval en de deeën en de tijden van ellende, steeds maar. En uiteindelijk weer de hoop naar een nieuwe maaitijd, naar een nieuw leven. Dus ik ben heel goed die cycli van het leven. Ik ben beduisterd. Dit is echt een moeting mijn hinder. En ik heb altijd heel gevoelig binnen voor muziek, dat ze er ook op reageren. Dus het is zo heel mooi wezen dat er echt iets via de muziek ontstaat. Het nummer zegt dat dichterbij, dicht bij elkaar, alles voor iedereen. In dit geval een paard en een zangeres. Maar ja, dat geldt voor iedereen in het publiek. Het zou een moment moeten zijn dat we even elkaar zouden willen aanraken. Kijk, ze heeft nou opdracht gekregen om geen eten te geven. Maar is hij dan niet te onrustig? Want nu zit hij alleen maar bij mij van eten. Ja, het zijn we uitproberen. Dat is altijd een beetje. Ja. Een beetje zal het wel zo moeten. Ja, maar een beetje denk ik met 2 handen werken of zo. De samenwerking met de kunst en artiesten hebben we gelukkig wat ervaring. dat we in het begin wel wennen. Want zij leven hier en wij leven daar. Hierste volk is heel nuchter. Maar dat leer je. Maar ik kan bijna niet naast hem komen, want dan ja, maar je gaat kribbelen wel. Ja, dan stopt hij wel. Dan doet hij zo ver naar voren. Ja. Kijk, dus als hij de tong uit gaat steken, dan is eigenlijk, dat vindt hij lekker. Nou, dan blijft hij echt wel staan hoor. Ja, maar Doe is toch iets te voorzichtig. Door een krabben. Ik ga nou zijn G-spot voelen. Hou dat voor de camera. Nee, ja, dit beest is super rustig. En het meer spannende is om zijn aandacht eigenlijk te houden tijdens het lied. Je wil een soort spanning opbouwen. Van naar elkaar rennen en weer wacht zie. En weer naar elkaar en een soort spanning. Nou ja, dat is het moeilijkste. Je bent skieten benauwd wat hinders. Ik wie vroeger natuurlijk, zo bij Warken Waard. Dus ik rond niks vermoeden, mijn fiets kon gaan. En dan rond ik zo die simmerikoer. En één keer had ik kwam, nou ja, zat 200 hinders op jou. Dus ik hier echt, ik viel het nog, ik was zo bang. Dat ik ben toen in een sletswal staan gegaan en op een gegeven moment al die koppen van die hinders om me heen. Je ziet me, ja, dat moet ik zien. En toen ben ik heel saai in de sletswal, samen met mijn fiets, ben ik zo heel voorzichtig die kant uit rond. Toen liet ben ik gelukkig maar rest. Maar daarna heb ik mijn King Lear mooi dingen met Jostie. En toen ben ik heel blij dat ik mijn eigen orkestbak hier.
Ik zie niks bij die beesten. Dus je bent gewoon onvoorstelbaar. Onvoorstelbaar, maar onvoorspelbaar. Ja, dat was wel even schrikken. Het was in ieder geval helemaal heel stil hier in de tenten. Ja, ik stond de trainer op de poort. Ik dacht, dat ging mal, joh. Je moet je voorstellen, dat geluidsysteem dat zit eigenlijk buiten de ring. Dus daar heb je basically geen last van. Het is vooral dat live. Als je dan dichtbij langskomen en de eerste een klap en de eerste boom of de eerste, wat was dan ik maar juist. Daar schrikken ze van. Het is onverwachts. De hinders die schrokken ook nogal van die grote hengst Menno, die heel grut op het scherm op en aan kwam. Toen dacht ik wel even, ja, het mag wel uitzien. Het is het beeld balanceren. Het scherm is mega grut en als de stilstaande beelden haast, dan is er niks aan de hand. En dat hinder op het wat in de verte, dat is ook net erg. Maar dat ene hinder, dat wordt heel grut. En een hinder is een vluchtpaard, het is een vluchtdier. Dus op het moment dat zij dat hinder zeggen, dan de minst ervaren paarden, die gaan dan op de rekken. En dan wordt het iets te snel, dat hoort niet bij de proef. Het hele grote scherm, het is ook van een heel groot deel is gewoon decor. Want je kist mij die hinders net met decors makkelijk op en afbouwen met al die verschillende acts. Dus daarom is het zo'n asociaal groot scherm werd zo dan. Dus de omjouwing verhoort en het waard als basis. De voorstelling begint over de geboorte, maar er zit natuurlijk ook het afscheid in. En ook allemaal weer gekoppeld aan dat paard. En dat is het verhaaltje van dat vaderpaard. Van de vader van Tjebbe die 5 keer verkocht is, weer teruggekocht is, enzovoort. En uiteindelijk, ja. Dit is video. Ja, vind ik mooi. Vind ik nu al mooi, maar ik weet niet. Dus het thema van het afscheid is daar natuurlijk. En dat is gewoon weer rechtstreeks geïnspireerd op het gedicht en op het verhaal rondom Tjebbe en zijn broers en zijn vader. Het jacht van tijd versplinterende sterren en vaderpaard en Venus rieden door de nacht van het nou, want eer had het voor eeuwig mijn tijd best. Eer. Dan haal ik deze merrie er nou even uit. Dat is een 3-jarige steenmerrie van Norbert uit de Westelmenboy. Er zit weer een lammert bep achter en een frere koerbeppe. Ik neem mee maar in de botten. Dus ja. Goed. Hop eraf, Gary. Hop eraf. Dan moet ik even zien, weet je hem stingen, hè? Ja, we staan hier, hè? Oh ja. En hoe hoor je hem nou in de macht? Ik heb nou een hoofd om mijn bed aan, heb een touwtje achter het bed langs en dan knip ik hem een licht beetje mee aan. En dan heb er wel in de gaten dat er hem rustig houden moet. Want jou kan hem net goed zien, hè? Nee. De krek is jouw broer, hij ook met de eigen... Ja, hetzelfde als het hebben. Maar dat is geen bezwaar om met hinders als deze om te gaan? Ik heb een voordeel, maar is dat ik ben al tussen de hinders geboren. Ik word er maar sinds ik ben ermee opgegroeid. En dat scheelt ook nou in de stad groot werden hier, dan heb ik nou misschien wel benauwd voor een hinder geweest. Ho, braf. Nou, je shut wel onthinderen, er zit wel vuur in. Ho, braf. Temperament, hè? Temperament, ja. En een karakter van trots zetten, hè?
Hij wordt wat ongeduldig, geloof ik. Dan zullen we nog een los dan? Ja, net. Best. Het beeld wat jij in dat gedicht ik schetst is, het hinder, dat zag ik uiteindelijk al heel nog van mij. En dat is nou het spreken en dat zegt, jongens, zo'n gedicht dat lebt. Wat had dat vaderpaard je west, kun je dat zo zeggen? Dat is hier geboren. Het vaderpaard, dat is dan de Bernlef. Ik heb Bernlef het jaar om ooit geboren, jongen. Nou, we hebben 2 jaar hand. En door hem naar Limburg verkocht. Nou, we komen daar weer eens op hem staan, want hier een soort grote contacten mee. En we bieren geld en we gingen weer onder de kant. Ja, zo gaat dat wel eens. En, maar vond je hem net slim niet meer? Nee, dat weer hinder maar een gigantische stuk uitstraling. Hij had er een skofje in Den Haag geweest. En nou, de hielden wij connecties, de kwamen daar ik weer eens hem weer omkocht. Ja. En daar hebben we een aanschaft hand en door hebben we op een gegeven moment, ik zei jongens, allemaal hinder dat ik is, maar door hem naar Duitsland verkocht. En zo nog zorgen we net werk, kan ik net wereld bieden. Maar doen we dat we doen in 93, dus hard komen te versjaren en doe hekken. Dan heb ik de man bellen. Hij gaat uitlaat, hij zei, Frans, meneer Jelleson, ben ik bij die moet hinder. Nou, dat wie ik. Er was Jelleson weer bij ons. En door hem 2-3 dagen op staalhand nog. En we hebben hard maar dat hinder een Bernlef hebben we in het hoofd gebracht. En enorm indrukwekkend. En door het laatste vertaarski, ik doe het hinder wie mij naar het haven prieten. En door we oudski in hebben gezet, doe grenzig het hinder nog even over het hele haven. En dan zei van jongens, dit is het laatste. Nou, dan gaat er wel dingen door de trui heen. Dat ben nou de verhaal bij bepaalde hinders, de hele wat mooi. En nou, dit is heel uitzonderlijk met Bernlef. Ja. Het is je vaderpaard. Dat ben je vaderpaard, ja. Dat vaderpaard, dat er mekaar uit de paden slacht. Dat de blinkkapen dwarp min dream van hemelvaren. De zeeuwen zweven liet on een onbiedige ballon van een moanne. Dat een leefde alleen terug viert het wiest. Naar een zee, zoute stal, maar een goudgeel bed van zeestrie en een zee die het altijd jacht het. Fjouwert op een pad, voet. Hoe hij boet het met klank, of eigenlijk schildert zuiver met klank, dat heeft mij enorm geïnspireerd en hield het meer. Ik hield het meer, doe ik in de taal en vind ik het sprutsen wut. Ik hield het interessanter worden. Hoe je dat op een muzikale manier broeken kennen, want daar wie hij natuurlijk een meester in. Ik weet als hij voordracht niet heeft, ja, ik heb het nog nooit zo in een dwaanjet. Voor mij is hij muziek. 44 stieter. Met de hand naar de grond. Maar de lof. Dat de wind wennen. De poesen van de hemel. We hebben een aantal dingen muziek gekregen van Centaur. Ja, kan ik een stukje horen? Ja, van? Een gekke gitaar. Dit is restaurant muziek. Zou bij ons echt zou het helemaal doodvallen. Ja. Als we dat gebruiken. Dus ik moet kijken hoe we dat gaan communiceren. Ja, in Berlin, in Frankrijk.
we willen. Bonjour. Bonjour. Can you hear us? This is Hi, I'm Nienke. We are now in the house of Nienke and Sietse. Yeah. And that's Pelle. It's our son. This is Pelle. Hello. So, to start with, of course, I know your work, the excellence of the work. So, I have this feeling that it might help with with live music, and for the 2 acts, we can make arrangements based on your music completely. Only the instrumentation will be a little different because we are not working with electric guitar, And for piano. instance, and we are not working with piano. That would fit less. But we are using, for instance, Sietse can play the piano parts On different instruments. on different instruments. For instance, on the On the dulcimer or the marimba, so I can make an arrangement of your piece in my with my instruments. Is that a good idea? Yeah. Okay. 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 Now, then we're ready. Thank you. Thank you. Dat ik nou van dat gedicht uitging ken, dan hebben die man, en die man dat begint alleenig, en dan komt het gedicht erin, want dat zei ik, want ik kom alleenig op, Ja. dan hebben die moeting, ja. En dan gaat hij weer fut, dan bloot alleen naar voren, en dan krijgen we een energiegedeelte dat we bij me komen, en dat we Ja. daar dan weer, Ja. dan kan ik dat van het gedicht uitgingen. Precies. Wist ik bellen? Ja. Lietse jongen, roep me waarom. Gewoon een zin van Tjebbe waarin die zegt: Lietse jongen, roep mij weer om. Roep mij weer om. Haal me weer terug, kleine jongen. Dat heb ik vertaald in van de fantasieën van een kind. En als die over paarden gaan, gaat die bijna altijd over Westen. Gaat die altijd bijna over hele andere gedachten dan die wij hier ervaren. Dat is een hele andere contrapunt, dat is ook een verhaaltje. De bedoeling is dat wij de postkoets gaan overvallen, als Indianen. Verschillende stunts, we springen op de postkoets, we doen een stukje Hongaarse post. We stelen de paarden. Alles erop eraan, pijlen, bogen, noem maar op. Ja! Om heel eerlijk te zijn, afgelopen zaterdag heb ik op YouTube een aantal filmpjes bekeken van wat er allemaal mis kan gaan en hoe het dan mis kan gaan. En dan ben je in één keer wakker van het blijft wel beest en het blijft gevaarlijk wat je doet. Dikke vlees moet wel gehecht hoor. Eerst even schoonmaken, toch? Ja, even aanspuiten. De blauwe lichten leidt het paard heel erg af. Hij moet erin lopen, dat werkt niet. Hij is gewend om in de spot te lopen. Dat hij Nienke shut, maar hij shut naar oren ding. Dat moet net. Van het lichaam, dat is diep. Daar, Want ook zien hebben. Maar het is wel een hele grote leuke zandbak om te spelen natuurlijk. Stik de tranen dichter van tranen dicht. Zo dicht ben ik bij daar. Zo Geduld, hè? Schone zaak. Alles moet kloppen, dat merk je. Het kleinste ding. Maar goed, we hebben nu het licht, we hebben het geluid. Al die dingen hebben we gehad. En daar zit geen schrik op. Nu moet het nog echt de focus komen.
toch elke dag doen. Dat staat ook op onze planning. Elke dag. En hoe het mekaar de paard dat er leefde beslacht onder het slingerje en het chill van een mannen. Wallet en Ik vond het wel spannend. Zo van, de kerst van alles van hun wordt bedenken. Zo van, nou, ze hebben muziek, is het dit, is het dat. En op een gegeven moment denk je van, ja, maar deze muziek die zij broeken, die past net zo in deze voorstelling. En hoe gaat dat? Ja, dat wist net. Dus nu is het zo van, nee jongens, game gone, we zijn blij dat je een belly en dat we contact hebben en dat we iets moois voor mij zien. En dat is voor mij heel wichtig. Dan kun je weer bouwen. Ik denk dat het wel, ik heb wel een goed gevoel door. Ik heb wel een idee, zeg maar. Die mensen zijn echt eenmaal een hinder. Dat vind ik wel opmerkelijk. Ja. Dat is eigenlijk zo sterk zitten nog net hier jongen, maar die, dat is echt niet een ding. Maar dat zie je aan hun en dat straalt dus ik een rust uit van daar is ik totaal geen paniek geweest maar hinder zo voor. Nee, dat is helemaal prachtig om te zien. It is a question of something very simple. It is a relation. We think that is the most important of all in the world, in the life, the relation between two different persons. And for us, the first relation is between a human part and an animal part. And we are together to make only one person. We call that the centaur, like in the mythology, half human, half animal. And the second relation for us is the relation between a wife and a man. And a third relation, it's with all the audience and everybody. So the most important is the relation. That's all. Ja. Stukje bij stukje. Het is een beetje nog veel kijken nu. Wat ze doen. Dus ik wil allemaal vaak verkeerde noten. Ik wil eens weten wat ze doen. En die ene... Ja, maar het gaat mij even dat we een muzikaal... Ja? Ik vind het begin het gaat allemaal goed totdat ze terugkomen met z'n tweeën. Dan ontwikkelt zich niks meer. Nee, dan gaat hij gewoon kan je alleen maar... Ja, maar je kunt... Het is thematisch dan ook een dingetje. Want er moet iets in de... Ja, dan moet iets komen. Er moet in de muziek wat gebeuren. Niet alleen maar dat het sneller of harder. Ik hoor een melodie. Ik ook. Er moet een melodie in. Eigenlijk. Viool. En dan moet iemand anders in synth spelen. We lossen het niet in. Ik vind het heel mooi gaan. Het eind vind ik ook heel mooi. Dat je helemaal terug gaat naar het fluitje. Fluitje is ontzettend belangrijk. Ja. Denk ik. Maar daar moeten we even met z'n allen over hebben. Ja. Ik denk dat je alles hebt, maar precies wat jij zegt. Melodie. Als zij het samen en het is weer goed. Ik vind het een heel goed idee. Dan moet je een melodie, want dan moet een element bij. Dan moet erbij komen, ja. Ik heb ze leren kennen toen ik voor Oerol het programma samenstelde. En toen was ik daar heel enthousiast over, omdat ze op een hele poëtische manier toch iets aan het doen zijn wat weer technisch ook weer heel bijzonder is. Dus het combineert op een hele mooie manier in een bijzondere manier van rijden. Maar dat heeft echt een hele poëtische uitstraling. En dat is natuurlijk prachtig. Les Frisons ont toujours partagé notre vie. Nos 3 Frisons qui sont là, maintenant on les a eus alors qu'ils avaient juste 6 mois, 6 months. Et maintenant ils ont 22 ans. Et on a vécu et travaillé ensemble pendant 22 ans. Et pour nous c'est notre seconde moitié, c'est une partie de nous-mêmes.
ze kiezen. Ik vind de simpelheid. Geen trucjes of wat voor kunstjes kunnen we al hier. Want dat vind ik niks om te zien. Dat hinders zijn natuurlijke dingen matten of dat het circus wordt. En dat wordt helemaal net. Dat is deze show ik helemaal net. Maar gewoon op een liekwerdige manier heel mooi visuele poëzie maakt. En Friese paarden, zij komen uit Frankrijk, maar ze hebben ook heel veel met ons landschap. Ze hebben films opgenomen, later ook op de Schelling, daar gebruiken we nu ook beelden van. De eerste scène speelt zich eigenlijk af op een enorm strand, dat verbeelden we hier eigenlijk ook. Dus op een bepaalde manier gaan ze ook altijd een soort relatie aan met het landschap, met de plek waar ze zijn. En dieper zingt er starige zee, zo wetter en klaai voorbij. Dit is een bal, dan giet de Esterliano, die giet er haast in op het hinder. Dan blazen we hem eerst op. Er giet een hinder in die bal? Ja, er giet een hinder in de bal. Ja, maar in erop en die riet er dus op. En dat is Esterliano. Denk je het beest niet helemaal in paniek? Nee. Wij weten hopelijk wat we doen. Dus dat mat slaag je, dat mat. Hij vindt het niet leuk zo. Hij is anders. Ja, hij is heel anders. Normaal is dat echt niet... Het is hier zo donker. Ten eerste is het wel heel belangrijk om het goede hinder ervoor te zieken. Want het kan net echt net met elk hinder, zeg maar. Dus dit is van nature wel heel koelbloedig en wat nuchter Fries. Maar ja, dit is wel bepalend. Perfect. Dat moet op de grond blijven. Ja. Ik ga nog wel meer Friese hinders op stal, maar daar ben we echt mee bezig geweest om eerst met plastic een beetje te wapperen en zo. En blaast maar toch een keer in die bal en hij moet ook oppompt worden. En dan uiteindelijk erin en hij vond het wel leuk. Dus alleen maar deze ambiance, dan is het gewoon even oors. En dat haast toch maar hinders, dat kist alleen nog hier maar oefening. Esther, als jij denkt dat het niet goed gaat, stap je gelijk af. Dan ga je voor het paard staan. Ja? Wij doen de handen heel rustig een beetje zo, dat het paard ook weet wat zijn grenzen zijn. Dat hij dan niet door blijft gaan. Maar dan moet het lukken. Op de grond. Perfect. Super. Perfect. Ja. Heel goed. Wat een paard. Hij deed het. Hij vond het in de bal, vond hij het minder eng dan buiten de bal. Geweldig. Dat is toch niet te geloven? Hij voelde hem veiliger. Heel apart. Nou, super. Heel blij. Super. Wauw. Spul af en dan kan hij terug. Ja, man. Wat een beest. Geweldig. Dit is toch echt werkelijk waar. Het kan alleen maar met een Fries paard dit. Stik de treden dichter van treden dicht. Zo dicht ben ik bij daar. Tjebbe, die zat het nou het had Tjebbe het eerste en het laatste wut. En dat pakt mij elke keer weer. Hoe het dan, ik zie het laatste wut eindigt omheen. Hij gooit hem op. Hij zat, het licht is het laatste wut. Het is zo mooi van liet het lightje net onder een oer goen echt net. Liet komen, de stilte, de nacht, de dream. Oh ja, en liet daarin die dingen in, die het zachten om het licht. En dan gooit er iets aan. Ja, dat pakt mij elke keer weer. Dit het lightje net aan een oorroer. Het goen echt net. Dit komen lang om let de stilte, de nacht, de dream. En liet daarin die dingen in, die het zachten om het licht